wil niet veel, maar zeggen dat er veel troep. Onze bakjes van 2013. Zit jullie klaar voor? Niet? Nou, dan wachten we nog even. Onze bakjes van 2013. Daar zitten onder het doek. Die heeft alle wortelkanaalbehandelingen gehad. Hier is verruk. Bakjes. Ruud de Eerste! Voor mensen, ik ben het Bakkers Ruud Vraag. Voor de mensen die me niet kennen, gewoon op de Bosstraat, nou die papa en mam, die heb ik net al gezien, ja die zijn een beetje gek. En nu lachen ze nog, maar na de carnaval dat het hoe ze zijn gebroken, zitten ze stil. Ja. En zo slim, dat heb ik net ook gezien. En even kijken, hoesdieren heb ik niet, want een verker goed lopen, maar ik ga ook eens zeggen dat die pap woonde. Maar ik heb 2 adjudanten, want als ik naar links keeper ga, dan moet men geen opvangen, maar naar rechts ook, hè. Dus ik heb er 2 goed gekozen. En die kon ik nu aan u voorstellen. De eerste waar ik goed geroepen, dat is ja, mijn vriend. Dat ken me vanaf, ja, sinds de crash ken ik hem al. Bij de show, later op een show. Hij stijgt altijd boven me goed, qua lengte, maar niet qua verstand. De eerste, Marijn Thijssen! Hey! Marijn Thijssen! Ja, dat was nu alweer gaat vergeten, we dachten in de kel. Oh god. En ook de gift er ene weg. De gift er ene weg. Ja, ik denk dat ik ondertussen wel genoeg een kalte.